En dan binnen de pjeltjes op de fietspaden het eerste dat ompakt worden mat, zo vindt het fietsboen. Er is een wildgroei aan deze pjeltjes en ze staan vaak op onzinnige plakken, maar als gevolg een soort ongelukken. De fietspaaltjes, ja, daar is langzamerhand toch wel een beetje een wildgroei in ontstaan. Terwijl je eigenlijk een paaltje alleen bij hoge uitzondering zou mogen plaatsen. Maar fietspaaltjes zorgen echt voor dier niet verkeer. Ja, nou de precieze cijfers zijn niet bekend, maar er wordt gesproken van 4 tot 50 doden per jaar vanwege alleen fietspaaltjes. En de eerste de beste fietser die het zien komen, jouwt het boen grutgelijk. Als je even niet kijkt, dan fiets je er zo tegenaan. Ik snap wel dat ze willen dat voor auto's, willen voorkomen dat auto's op die fietspaden gaan rijden en ook voor sluipverkeer. Maar je moet je wel afvragen of ze overal nodig zijn. Ik fiets ook veel op de racefiets en nou, er zijn wel eens valpartijen gebeurd omdat je gewoon in een groepje fietst en even niet tijdig op bedacht was dat zo'n paaltje er staat. Maar er binnen volle meer minnepunten voor fietsen. Die als putdeksels of gatten in het dik of te snelle fietspaden. En om dat goed aan te pakken, zo'n gemeentes volle meer geerwerkje matten. Ik denk dat we dan meer vaart maken, meer kennis in kunnen brengen. En dat we daar misschien ook wel een goede voorbeeldfunctie voor het hele land kunnen zijn. En dat de minister misschien wel oren heeft om dat te subsidiëren.